Dat is hard werken zo op de vroege zaterdagochtend. Valt best mee. Het is best gezellig zo. Het is een boot afhalen, een boot opriggeren, speltjes iemand in zijn rug prikken. Boot opriggeren, zegt u? Ja, een boot opriggeren, daar vallen mijn speltjes. Een boot opriggeren zijn al die stalen of die aluminium dingetjes er weer in aandoen. Om je uiteindelijk waar je riemen in hangt. Want anders kun je niet roeien. Maar voor het vervoer moeten die dingen eraf, want anders steken ze te ver uit. Voor het eerst gaan we nu met een mix 8 vanuit Terneuzen. Dat is wel heel leuk. Laten jullie dan die mannen ook gewoon lekker hard roeien? Ja, natuurlijk. Wij staan als vrouwtje. Nee, net zo hard. Ja. Wat maakt het zo leuk roeien? Je bent buiten en met elkaar als team, want je moet een team zijn natuurlijk met z'n achten. En je kan het op de hoge leeftijd blijven doen. Dat is nachecken, hè? Dus zij steken hem in elkaar en ik ga nachecken. En waar let u dan op? Wel, als je koppen roeit, dan is de ene hand hoger dan de andere. Dan ga je zorgen dat het op stuurboord 1 à 2 centimeter hoger zit dan buikboord, anders kan je niet passeren. Dan blijft de boord scheef liggen. Hè? Het weer is goed. Er staat niet al te veel wind. We hopen dat het droog blijft. En we gaan het zien wat het gaat worden. Succes. Dankjewel. Nou, tot aan de finish eigenlijk geen bijzonderheden. Let op, de laatste bocht. Wij hebben net de stuurledenvergadering gehad, dus daar is ons uitgelegd min of meer wat de spelregels zijn en vooral wat gevaarlijker of moeilijker punten in het parcours zijn. En het is ook wel leuk om op voorhand een beeld te hebben hoe het parcours eruit ziet, zodat we tijdens de wedstrijd een beetje weten waar en hoe dat we bezig zijn. 1, 2, 3. Blijf dicht. Handen aan de vlootrand. Handen aan de vlootrand, uitzetten. Yo. Afgelopen week regelmatig samen getraind in de boot en ook op het droge getraind, op de roeiergometer. Afgelopen week hebben we in Brugge een wedstrijd gevaren en ja, dat is de generale geweest. Al sinds 2007, 2008 roei ik met Hans in de dubbel 2 en ja, dat klikt, het gaat goed. We roeien vaak samen, maar ik roei ook wel eens met dames in andere combinaties. In viertjes, met andere verenigingen heb ik afgelopen jaar heel veel gevaren. Ja, en vanmiddag start ik nog een keer alleen. Zo, dus 2 keer vandaag. 2 keer, ja, absoluut. Pittig. Heel pittig, nog even niet aan denken. Eerst deze race maar eens tot een goed einde brengen. Nou, heel veel succes. Dankjewel. En dan zien we jullie straks. Tot straks. Baardrecht, opbouwen voor de start. En door. Zo, de eerste heat zit erop. Het zit erop, we zijn er weer. Ja, zwaar. Omstandigheden qua wind mee was wel heel lekker. Ja, het was druk met ploegen. Het eerste stukje hier zo achter ons is heel smal. En daar waren wij 1 ploeg aan het inhalen en 1 ploeg kwam heel snel op. Dus met z'n drieën langs elkaar. Is wel pittig. En dan moet je goed lijn kunnen houden. En daar ging het eventjes niet helemaal goed. Weten jullie al iets over de tijd? We hebben zelf wel iets geklopt. We zijn door 1 ploeg van onzezelfde categorie zijn we ingehaald. Dat zat er ook in. Dat wisten we dat een hele sterke tegenstander was. Dus ja, de hoop is gewoon op het Zeeuws kampioenschap. Vanmiddag nog 1 Zeeuwse ploeg. Dus
Maar alle andere Zeeuwse ploegen die in deze heat zaten qua categorie, die hebben we wel ingehaald. Kers op de taart zijn de ijsvogeltjes die je af en toe voorbij ziet komen. Die hoor je eerst en dan zie je ze. En die zijn uitzonderlijk.